Je leest een soort horen van overvloed. We zijn gewoon nog steeds bij de voorstelronde. Het loopt 10 voor al veld. Het is wel mooi, mensen. Ik geniet van jullie allemaal. Maar ja, we gaan het even zo doen. Ik ga de volgende persoon aankondigen en dan gaan we daarna nog een aantal blokken. Mensen die echt een zegje willen doen, die kunnen Renate omkopen en die komen echt wel aan de beurt. Maar eerst gaan we nog even luisteren, voordat je hem even bij kan tanken, naar Nina Vermeulen! Op mijn 16e zei mijn moeder dat ze nooit bang hoefde te zijn dat ik een eetstoornis zou krijgen. Op mijn telefoon had ik een calorieënteller die zij mij had aangeraden en 's avonds deed ik sit-ups op de vloer naast mijn bed. Terwijl mijn klasgenoten presentaties deden over voetbal en vakanties, vertelde ik over depressie en angststoornissen. Na de les kwam de leraar naar me toe om te vragen of het wel goed ging met mij en hij geloofde mijn neplach meteen. Toen ik in groep 6 huilend thuis kwam door wat een klasgenoot had gezegd, vertelde mijn ouders me dat hij gemeen deed omdat hij verliefd op me was. Niemand leerde mij ooit hoe je moet beschermen tegen iemand waarvan je houdt of dat lange nagels niet bedoeld zijn om in je handpalmen te drukken. Ik leerde mijn mening verbergen in het maakt niet uit en kies jij maar. Stop mijn verhaal zodra iemand anders begint te praten. Ik leerde zelf niet te herkennen als arrogantie. Er werd van mij verwacht dat mijn stem zo zacht was als mijn huid, woorden subtiel en onopvallend en makkelijk te vergeten. Mijn mening was irrelevant. Een klein meisje hoort niets anders dan mooi te zijn. Maar ik mocht mezelf ook zeker niet te mooi vinden. Dat is iets wat een slet zou doen. Mijn onzekerheid was als zuurstof voor de jongens om me heen. Ademde me langzaam in tot er niks meer van me over was. Woorden zoals self-love en body positivity bestonden niet in mijn wereld. Er was alleen maar calorieën tellen en 15 glazen water drinken van 36 naar 34 naar 32 en dan nog steeds niet klein genieten. Ik werd opgeslokt in een wereld die leefde van mijn onzekerheid. Lipstick en haarverf, foundation en andere maskers om je achter te verschuilen. Lange haren die over mijn mond vielen zodat je mijn woorden niet kon horen, maar nu is het tijd om te luisteren. Dit is voor ieder meisje dat zich ongehoord voelt. Voor ieder meisje wat elke ochtend op de weegschaal staat, wiens woorden worden overrompeld door de schreeuwende jongens om haar heen. Voor ieder meisje zoals ik. Jouw zelfliefde is belangrijker dan de mening van anderen. Belangrijker dan een paar kilo lichter, dan een modellenlichaam. Belangrijker dan een knap vriendje of populaire vriendinnen. Je bent zo sterk. Sterker dan je weet. Sterker dan de wereld wil dat je weet. Amen, zuster. We hebben even een korte pauze.